Robert Geesink, je zei vanochtend genoeg aandacht voor een jaar gehad. Daar kan inmiddels een tweede jaar bij. Ja, weet ik niet. Ik vind het eigenlijk zo prima. Het gaat gewoon weer vandaag een tricky dag worden. En het belangrijkste is Primoz en zijn klassement. En daarvoor zijn we hier. Veel mensen zullen jou aanmoedigen vandaag. Ja, doe dat nou nog wat met je? Want je zegt, ja, ik ben er wel een beetje klaar mee eigenlijk. Dat idee krijg ik een beetje. Nee, helemaal niet. Niet op die manier. Maar gewoon dat ik klaar ben om weer in mijn eigen rol te gaan. Die ik mijn laatste jaren gewoon gemaakt heb. En te focussen op het daadwerkelijk winnen van een klassement hier met Primoz. Dat vind ik een mooie job. En als je nou nog één sprintje aan het eind van de dag moet trekken om die rode trui nog een dag langer te dragen? Dan zien we het allemaal weer. Het zal vandaag een pittige dag worden en ik ga gewoon mijn job doen. Dankjewel, geniet van Robert. Dankjewel.